Welkom bij ProBibio. We staan hier in het logistieke hart van onze operatie. Het logistieke hart sinds eind oktober, want we zijn verhuisd met logistiek en collecties en overigens ook met kantoor. En we kijken terug op een raar jaar, maar dat doen we met de hele wereld, want het was natuurlijk het corona-jaar. Niet alleen voor ProBibio, ook zeker voor alle bibliotheken waarmee wij werken en die dicht moesten, helaas, en nu weer dicht zijn en hopelijk snel weer open kunnen. We kijken ook wel met enige trots terug, omdat er heel veel wel gelukt is. We hebben heel veel projecten die we samen met bibliotheken doen doorgang kunnen laten vinden. Soms digitaal, soms een combinatie van fysiek en digitaal. Voor mijzelf was het ook best een raar jaar. Ik ben 1 maart vorig jaar begonnen bij ProBibio. En 16 maart ging de eerste lockdown in en heb ik iedereen naar huis moeten sturen. De kantoorcollega's zijn vooral vanuit huis blijven werken. De chauffeurs hebben na een paar weken de routes weer opgepakt en zijn weer gaan rijden. Die operatie gaat dus door. Voor ProBibio was het ook een bijzonder jaar omdat we eigenlijk 3 verhuizingen gedaan hebben. Het kantoor is eind dit jaar verhuisd naar de Spiekalaan. Ik hoop dat we dat in het nieuwe jaar aan alle collega's een keer kunnen laten zien. We staan hier op de Lierenweg. Daar is eind oktober logistiek en collecties naartoe gegaan. En PSCA, die zelfstandig verder zijn gegaan, hebben eind dit jaar ook een plekje op diezelfde Lierenweg, maar wat verderop in dit gebouw een plek gevonden. En tenslotte hebben we ook de Opala, het gebouw waar we jaren in gezeten hebben, aan het eind van het jaar opgeleverd. Een raar jaar. We zijn gesteund door de provincies, daar zijn we blij mee. We hebben de bibliotheken kunnen ondersteunen. We hebben gezien hoe vindingrijk en hoe creatief bibliotheken waren bij het vinden van oplossingen voor de coronacrisis. En ik hoop stiekem wel dat we in het nieuwe jaar, als we terugblikken in 2022, kunnen zeggen dat we het achter ons hebben gelaten en dat we ook weer gewoon fysiek bereikbaar zijn voor iedereen. Wil je meer weten over wat er allemaal gebeurd is het afgelopen jaar? Lees dan vooral ons jaarverslag, waarin we laten zien hoe we samen met bibliotheken toch heel veel projecten wel hebben kunnen realiseren.